Hier staat dan de jeugdprins van de Kidshulen. Welkom. Hallo, hallo. Hallo, hallo, Wim Bussen. Ik ben Nou Jansen, prins van de Kidshulen. Ja, geweldig. En wie oud Bussen? Hoe zit ze op school? Hoe woont ze? Ik ben... wat was de vraag? Wie oud Bussen? Ik ben nu 11 jaar, ik zit op de Synergie Show en ik doe nu voetballen. Kijk, en hoe voetbalt ze? Bij Azerooi. Natuurlijk, ja. Hey, Azerooi is ook mijn dorp, hè? Ja. Ja, want? Daar woont ze. Nee. Gewoon op Kitskesberg, langs de Kidshulen. Ah, dus voor een toeswedstrijd. Eigenlijk wel, ja. Zo kan ze het zeggen, ja, schon. En voetballen doen ze dat met die adjudanten die neven dicht staan? Vorig jaar was het vrouw met Janika en Javi, maar nu ben ik een niveautje hoger, maar alsnog een hele goed contact. Ja, fantastisch. Dus Geert doet ook voetballen? Ja. Ja. Ook in Azerooi? Ja. Nou, zeg. En wie lang voetbalt ze al? Nu, bij Azerooi eind jaar volgens mij. Oh, kijk. En dat gaat al heel erg goed? Ja. Chic. Ook bij Leeuwen nog daar heel lang. En Ook actief? ja. Fantastisch. En dicht dan, hè? Ook voetballen? Ja, klopt. Ja, ga je het te goed aan? Ja. Ja. En wie er dich vroeg als adjudant, wat zag ze toen? Ja, volmondig ja. Volmondig, ja, dat gaan we doen. Ja. Het zin erin, hè? Ja. En ook pas uitgeroepen, hè? Was het spannend met z'n veren van tevoren? Ja. Ja. Want? Ja, gewoon spanning. En dicht dan, vond je het spannend? Ja, de banken zaten al te trillen. Ja, dat geloof ik wel, ja. Want wie werd ze ontvangen, hoor? Ja, dat weten we dan nog niet. Maar volgens mij ging het heel erg goed, of niet? Dat ging zeker heel goed. In een hele volle kidsulenpalies. Jonge man, ook toe best adjudant. Ja. En wat best dich van de prins? Ja, eigenlijk, ja, goeie vriend. Goeie vriend. En zit je ook bij jij in de klas of zo? Nee, dat net. Oh, dat nee, maar hoe ga je toen naar show? Bij het mozaïek en ja, op de camp. Op de camp, ook dicht bij de Kitskesberg, hoor. Ja. Ja, fantastisch. Zeg, en wie gaat het seizoen eruit zijn? Hoe verheugt ze dich op? Op alles. Op alles. Zie je dan die gezicht? Je straalt ze helemaal. Prachtig pak op ze aan. Dat gaat zeker goed komen. Nou, tot slot wil ik sluiten met uw gesprek. Als we er even erin houden samen. Ja, kom maar eens. Klein, maar groot en plezier. Klein, maar groot en plezier. Klein, maar groot en plezier. Schoon, dankjewel en schone vastelavond. Dankjewel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond.